Op vrijdag 21 juni komt koning Willem-Alexander in Middelburg. Kinderen van de Sint-Bavosschool hier in Oostburg hebben een dansje ingestudeerd. Kik TV gaat mee op dansles. Wat waren jullie eraan het doen? Wij waren het dansje aan het oefenen van de koning spelen voor als de koning en koningin in Middelburg komen en dan moeten we dat opvoeren voor de koning en koningin. En welke groepen doen er mee? 5, 6 en 7. Hij staat maar lekker op de grond. Oh, oh, zet je vingers op je hoofd. Kan je een beetje dansen? Een beetje, maar ik heb het al een paar keer geoefend, dus nu gaat het wel een beetje. Vind je het spannend? Ja, ik ben ook wel een beetje zenuwachtig, dus ik heb er wel heel veel zin in. Vindt u dat de kinderen het goed doen? Ja, het gaat steeds beter. We hebben het nu 3 keer geoefend hier bij Fitline. En nee, dat gaat echt super nu. Komt helemaal goed vrijdag. En danst u zelf ook mee? Ik kan het bijna helemaal. Het is een heel klein moeilijk stukje en daar heb ik nog wat moeite mee. En ik heb ook wat moeite in spiegelbeeld dansen soms om het voor te doen voor de kinderen. En gaat u vrijdag meedansen? Ik denk het wel, ja. Maar stiekem toch ook wel even heel goed kijken. Hoe is het idee voor het dansje voor de koning allemaal begonnen? Nou, dat is een heel spontaan en bijzonder verhaal eigenlijk. Meester Mark die had mij gevraagd om een dansje te komen doen op de Sint-Bavo. En daar heb ik dus gekozen voor Bewegen is Gezond. Althans, Mark gaf aan van er is een landelijk dansje in omloop, dus kun je daar wat mee? Dus dat heb ik gedaan. En daar heb ik met 220 kinderen dus in het oranje gedanst. Voor mezelf had ik het idee van, goh, dat is wel leuk om dat gefilmd te hebben. Dus, Alan van Kik TV die woont bij mij in de straat, dus die heb ik benaderd en gevraagd of hij het eventueel zag zitten om te komen filmen. Helaas had hij zelf wat anders te doen, maar hij zei van misschien heeft Monica van der Ree wel tijd en dan kijken we of zij het voor elkaar krijgt. Dus zodoende ben ik met Monica van der Ree van Kik TV in aanraking gekomen en zij heeft daar een geweldig mooi filmpje van gemaakt. We wisten ook niet dat dat een wedstrijd zou zijn, dus Mark die werd zelf getipt tijdens de vakantie dat dat filmpje dus ingestuurd kon worden. Dus ja, en zodoende is dat opgestuurd geweest en zijn we het winnende filmpje geworden. Dus dat is helemaal geweldig. Nou.